Iemand, iemand een stang. Man, CrossFit, geef die man een stang. Iemand. Nee, nu weggooien, hè? 15 seconden, duurt lang. Duurt lang. Oh, nee, dat kan ik niet. Nee, maar pak je het midden fatsoenlijk vast. Op masterblaster strikpres. Hup, een deur. Allee, doen! Ah, dat kan ik niet! Wat, duwen. Nee, dat is zo zwaar, kan het maar. Ai, Bert, squatten. Zeg Bert, dat het dichtstbij zijn, dat gaat ook jouw vrouw geweest. Doen handen omhoog. Dat is goed. Hey, Doe mij los. Ah, zeg! Bert, spurten. Bert, is dat nu het meest appropriate Lachen, Noen, lachen. ooit een vrouw geweest?